Hallo allemaal. Vandaag wilde ik voorlezen uit de Gruffalo. Ik ken het boek niet. Het is een beest wat ik nog nooit heb gezien. En een muis. Nou, we gaan eens eventjes kijken. Hier achterop staat een Gruffalo. Wat is dat nou voor beest? Vos, uil en slang hebben nog nooit van hem gehoord. Nou, ik ook niet. Alleen muis, die weet precies hoe hij eruit ziet. Maar dat hij er echt eentje zou tegenkomen, dat had Muis toch niet verwacht. Nou, gaan we eens eventjes kijken hoe dat gaat, dat verhaal van de Gruffalo. Ik vind het sowieso al een hele mooie tekening. Kijk eens wat leuk. Een bos, paddenstoelen, een vlinder, een specht. Zie, omgevallen boom. Zo, heel erg leuk getekend. In het donkere bos was een muisje op pad. Vos die zag hem en die dacht, een lekker hapje is dat. Jij hebt zeker wel honger, kleine muis. Wil jij soms wat eten bij mij thuis? Beste Vos, normaal zou ik zeggen graag, maar ik eet bij de Gruffalo vandaag. De Gruffalo, die ken ik niet. Oh nee? Nou, wacht dan maar af totdat je hem ziet. Zegt de muis. Kijk, nou hier komt hij Vos tegen in het bos. Hele leuke tekening. Wacht dan maar totdat je hem ziet. Slagtanden heeft hij en vlijmscherpe klauwen. En knarsende kaken die alles kauwen. We hebben een afspraak hier in het bos. Oh ja, hij houdt erg van geroosterde vos. Geroosterde vos, ik moet er vandoor. Tot ziens, kleine muis. Het beste hoor. Ha, lachte de muis. Hij geloofde het zo. Natuurlijk bestaat er geen Gruffalo. Nou, wat had die muis nou gezegd? Kijk, dat hij er zo uit zou zien. Met slagtanden en nagels. Zie je? Hele malle tanden. Nou, daar gaat de vos. Wegwezen, denkt hij. Nou. De muis liep verder over het pad. Uil die zag hem en die dacht, lekker hapje is dat. Jij hebt zeker wel honger, kleine muis. Waarom kom je niet op de thee bij mij thuis? Beste uil, normaal zou ik zeggen graag, maar ik eet bij de Gruffalo vandaag. De Gruffalo, die ken ik niet. Oh nee, nou, wacht maar totdat je hem ziet. Wat zien we op de tekening met uil? Een uil. Het uilenhol, hè, waar die woont. Weet jullie hoe deze heet? De ijsvogel. Nou, een muis, die is lekker aan het balanceren. Hij heeft eeltige knieën. Zijn voeten zijn plat. En op de punt van zijn neus zit een gifgroene frat. We hebben een afspraak hier bij de beek. En, oh ja, hij houdt erg van uilencake. Uilencake, zeg je? Oeh, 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 ik moet maar eens naar mijn uilenboom toe. Ha, lachte de muis. Hij geloofde het zo. Natuurlijk bestaat er geen Gruffalo. Die heeft de muis gewoon verzonnen, die Gruffalo. Kijk, eeltige knieën en platte voeten. Zie je het? En die vieze frat op zijn neus. Hij zit uil gewoon wat wijs te maken, natuurlijk, hè. De muis liep verder over het pad. Slang zag hem en die dacht, wat een lekker hapje is dat. Ha, kleine muis, jij bent een leuk beestje. Kom mee naar mijn huis, ik geef juist een feestje. Beste slang, normaal zou ik zeggen graag, maar ik eet bij de Gruffalo vandaag. De Gruffalo, nou die ken ik niet. Oh nee, nou, wacht maar totdat je hem ziet. Komt die slang tegen. Wat een leuk meer. Wat zien we hier? Een kikker, denk ik. Hij heeft oranje ogen, een tong zwart als drop en paarse stekels van zijn staart tot zijn kop. Wij hebben een afspraak hier vlakbij. Oh ja, hij houdt wel van slangenpastei. Slangenpastei? Ik moet nodig naar huis. Ik zie je nog wel een keer. Dag, kleine muis. Lacht de kleine muis. Hij geloofde het zo. Natuurlijk bestaat er geen Gruffalo.
gele ogen, zie je, een zwarte tong. Nou. En weg was die, kijk. Alleen zijn staart zie je nog. Wat gaat er nu gebeuren? Oh! Wie is dat beest met die vlijmscherpe klauwen? Die knarsende kaken die alles kauwen? Hij heeft eeltige knieën, zijn voeten zijn plat. Op de punt van zijn neus zit een gifgroene wrat. Oranje ogen en een tong zwart als drop. En paarse stekels van zijn staart tot zijn kop. Moedertje, oh! Het is een Gruffalo! Muis, die is aan het wandelen. Kijk eens, hij schrikt. Want, wat staat er verderop ineens? Een Gruffalo. Dus Muis, die had een Gruffalo bedacht. Want die dacht, als ik dat zeg, dan vinden al mijn vriendjes het eng en die gaan mij dan niet opeten. Maar nu bestaat die Gruffalo dus echt en daar schrikt hij wel van. Muis, zei de Gruffalo, dat is nog eens fijn. Jij smaakt vast erg lekker, al ben je wat klein. Ho, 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 zei de muis, nu maak jij een fout. Ik ben het gevaarlijkste dier van dit woud. En als jij soms denkt dat ik tegen je sta te liegen, loop er maar eens mee, je zult ze zien vliegen. Oké, lopen dan maar, het lijkt me erg sterk, maar misschien is het waar. Ze liepen en liepen tot de Gruffalo zei, ik hoor gesis in die bosjes vlakbij. Nou, gaan we eens kijken wie er in die bosjes zit. Dat is Slang, zei de muis. Hé, Slang, hallo. En Slang die keek naar Muis en daarna naar de Gruffalo. Salamander, zei hij. Tot ziens, beste muis. En haastig glipte hij weer weg naar zijn huis. Maar ja, kwam dat nou omdat hij bang was voor Muis, zoals Muis tegen Gruffalo zei? Of zal dat komen omdat de Gruffalo erbij stond? Gezien, zei de muis, hij gaat er vandoor. Nou, merkwaardig hoor. Ze liepen weer door tot de Gruffalo zei, ik hoor oe in die bomen vlakbij. Oh, dat is Uil, zei de muis. Hé, Uil, hallo. En Uil die wierp een blik op de Gruffalo. O, hemel, zei hij, tot ziens, beste muis. En snel als de wind vloog hij naar zijn huis. Ook die uil, die ziet die Gruffalo natuurlijk. En die denkt, wel verdikkie, die muisje had toch gelijk dat hij vriendjes is met de Gruffalo. En ze zijn natuurlijk bang voor die Gruffalo. Maar die Gruffalo, die denkt dat ze bang zijn voor die muis. Gezien, zei de muis, hij gaat er vandoor. De Gruffalo zei, nou ik vind het maar merkwaardig hoor. Ze liepen weer door tot de Gruffalo zei, ik hoor voetstappen op het pad, vlakbij. Dat is Vos, zei de muis. Hé Vos, hallo. Vos wierp een blik op de Gruffalo. Oh nee hè, riep hij, tot ziens beste muis. En razendsnel schoot hij weg in zijn huis. Kijk, je ziet hem zo zijn hol in rennen. En die Gruffalo die zit ook weer zo, net als ik. Wat is hier aan de hand, denkt hij. Nou, Gruffalo, heb ik soms overdreven. Elk dier dat mij ziet, rent meteen voor zijn leven. En nu heb ik honger, dus ik denk dat ik maar begin met wat Gruffalo-tartaar. Dat wachtte de Gruffalo liever niet af. Hij draaide zich om en verdween op een draf. Ja, dus nou heeft hij ook die Gruffalo wijsgemaakt dat hij hem gaat opeten, maar eten klein muisje, wel zo'n grote Gruffalo. Daar geloof ik niks van. We gaan eens verder kijken. Oh, ik zie het al. Nou heeft hij van niemand meer last. Kijk dan, daar zit hij heerlijk. Zijn nootje te eten. Zie je? In het donker zit een muis naast het pad. En hij eet een nootje. Wat lekker is dat. Dat had die muis wel heel slim gedaan, hè? Dus eerst zegt hij tegen iedereen die hem op wil eten, nou, ik heb een hele gevaarlijke vriend. En vervolgens komt die gevaarlijke vriend tegen die helemaal zijn vriend niet was. En die maakt hij dan weer wijs dat alle mensen bang voor hem waren. Maar ze waren natuurlijk eigenlijk bang voor de Gruffalo. Nou, ik vind het een fantastisch verhaal. En, nou, dat was het einde. Er staat niets meer. Alleen de specht nog.
Dag muis. Dag Ruffalo. Tot de volgende keer.